Voor Yvonne Kamminga en haar dwarpsgenoten is de komst van het nieuwe vliegtuig en alle aandacht ervoor wel heel bijzonder. Maar de loertsoelest is een punt van zwart. Als je veel meer lawaai maakt, dan hebben ze een groot probleem, denk ik. Om die kinderen daar onderdoor te laten fietsen en mensen überhaupt. Die stoppen hun vingers niet in hun oren. Dus dan heb je... En als het dan echt heel veel meer lawaai is, kan het beschadigen. Dus dat is wel een probleem, ja. Er is echt protest in de JSF. Onder het motto Niet in mijn naam komen de tjenloeren van Rood, de SP-jongerenorganisatie. We staan hier echt om een statement te maken en te laten horen dat er wel straks bommen gegooid gaan worden met deze JSF. En ja, dat vinden wij echt heel erg kwalijk. De zwargen over de loertsoelest bleven bij de Massemers. Het leven van de Tastel is toch vrij wat loerder als tocht waard. Meer, veel meer. Ja, als je die F-16 hoorde, die later nog een keer overkwam, die gingen landen en deze twee, dat was echt een wereld van verschil. Absoluut. Jongens, die hebben het een begin maken met de Sunny en de belevingsvluchten. De JSF's binnen echt te zien op de Iepen dagen van de vliegbasis. Die binnen op 10 en 11 juni.